Dag beste kijker, welkom bij, in, voor, op, bij Marie-Pien doet John Cage. Marie-Pien gebruikt een metronoom, maar als u het zelf thuis uitprobeert, want dat mag, dan kan u gelijk wat voor soort ritme ding kiezen, een lekkende kraan, een van alles. Ik zal proberen om zo goed mogelijk mijn zelf uitgeschreven partituur te volgen, hoewel ik hier en daar graag eens met een versiering speel. Ik lees ondertussen de partituur mee op mijn computer, dus ik zal deze richting aankijken en ik zal die richting aankijken. De uwe. Eén, twee, één, twee. Wij zijn hier. En er is niets te zeggen. Als er onder jullie sommigen zijn die ergens wensen te geraken, laat ze vertrekken op gelijk welk moment. Wat we vereisen is stilte. Maar wat stilte vereist, is dat wij blijven praten. Geef gelijk welke gedachte een duw en ze valt gemakkelijk omver. Maar de duwer en het geduwde produceren het entertainment genaamd een discussie. Zullen we er later eentje voeren? Of we kunnen simpelweg beslissen om geen discussie te voeren. Wat u wil. Nu zijn er stiltes. En de woorden helpen ons de stiltes te maken. We hebben niets te zeggen en we zeggen het. En dat is poëzie, zoals we ze nodig hebben. Dit is een praatje dat gaat over iets. En natuurlijk ook een praatje over niets. Over hoe iets en niets niet tegenover elkaar staan, maar elkaar nodig hebben om te blijven bestaan. Het is moeilijk om te praten wanneer je iets te zeggen hebt, precies, omdat de woorden praten op de manier die de woorden nodig hebben en niet op de manier die wij nodig hebben. Bijvoorbeeld, iemand zei, kunst zou van binnenuit moeten komen. Dan is het diepzinnig. Wel, ons lijkt het dat kunst naar binnen gaat. En wij zien geen noodzaak voor moeten, of dan, of het, of diepzinnig. Foutje. Als kunst van binnen uitkomt, wat voor lange tijd zo was, dan wordt het een ding dat de mens die het maakte lijkt te verheffen boven diegenen die het observeren of horen. En de artiest wordt beschouwd als zijnde geniaal. Of de artiest krijgt een graad. Eerste, tweede, niet goed. Fout 2. Ons lijkt het van uitermate belang. Niet om iets te maken, maar eerder om niets te maken. En hoe doen we dat?